Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat dingen sjellen die het van gewest tot gewest eerder in de landelijke stuurders van de televisie bracht. Reportages die het vaak maken waren door Johan van der Zee. En daarom zitten we Derek in huis om te laten wat hij in de rin van die jaren dien had. Johan, we gaan weer om naar een jongetje, Sander en ik. Maar zeggen, ja, ik ga hem als jongen. Dit vind een hele bijzondere reportage over strikjeldskruwers. Ja. Hoe kwam het in de wereld van de strikjeldskruwers te landen? Nou, ja, er staan een soort advertenties in de kranten. Hè? De provisionele verkoop heet dat. En nou, daar ben ik een keer heen gegaan om te zien. En dat zeggen ze prachtig uit die man die het op likes ding en dan de boer bezegen. En, dus ja, het is gewoon een hele merkwaardige geerkomst. Er zit een politie bij de eerste keer. En er mocht net dronken worden, ont het moment dat dat de keepsletten wie, of tenminste de eerste keepsletten wie. En daar staat die politie op dat, dus die zit naast de notaris, zit hij aan een tafel. Nou, al dat soort dingen, op het podium. Ja. Dus nee, nou, ik denk dat mag een keer doen. Is het Friesk? Nee. Het gebeurde wel overal, maar dan weer op een correct wat andere manier. Ja. Dit weer wel de Frieske manier, werd het, hoe het nou hier. Zullen we er eerst eens even naar Sjen, jongetje Sander, beginnen we weer om. Strikjeldskruwers. Op heden donderdag 3 maart 1977, des namiddags 2 uur, in de Zethagen te Vegelensoord, verscheen voor mij Adriaan Koopmans, notaris ter standplaats Jouwer, in tegenwoordigheid de twee na te noemen getuigen. De heer Sjouke Kuijners, maar notaris gelijk woont te Jouwer, volgens zijn verklaring als mondeling lasthebber van de heer Ale Steunenbrink, veehouder, en mevrouw Limtje Haltrap, huisvrouw en algehele gemeenschap van goederen gehuwde echtelieden, beiden wonende te Vegelensoord, Geeuwweg 10. Welke comparanten zijn gemeld hoedanigheid verklaarden naar aanleiding van de daarvan gedane bekendmakingen te mijnen overstaan te willen overgaan tot de openbare verkoping heden in eerste zitting van. De vruchtbare zaad en landen gelegen aan de Geeuwweg 10 te Vegelensoord, kadastraal bekend gemeente Nijenhaske, sectie H, nummer 199, grond 12 hectare, 70 haar, 60 centiaren. Door de verkoper Steunenbrink en eigendom verkregen de ruilverkabeling zakte Haskeveenpolder de 18e december 19e december daaropvolgende in deel 3276 nummer 22. Alle hekken en stekken zijn in de koop begrepen. De rubbermatten in de stal en de mestveld zijn niet in de koop begrepen en dienen door de verkoper voor 1 juni 1977 te zijn verwijderd. Te veilen in 5 percelen, zoals hierna is omschreven met het recht van samenvoeging. Perceel 1. Het boerhuis met schuur, apartstaande schuur, waarin hooibergen en veestalling, autobox, verharp, erf, staande gelegen aan de Geeuwweg 10 te Vegelensoord, uitmaken zoals een trein. Bij afzonderlijke toewijzing der percelen wordt om te komen en te gaan naar en van de Geeweg, perceel 5 bezwaard met het recht van reet ten behoeve van de percelen 2 en 3. Allen gedeelten van het kadastrale perceel gemeente Nijenhaske, sectie H nummer 199. Artikel 7, tot strijkgeld wordt uitgeloofd 2% van de beschrijvings- en overnemingssom. Dank u. Zijn er mensen die nader liggen te wensen? Ja, dan moet je dan wil ik praten. Mooi, ja, wat? Dat komt wel weer.
Eerst man. Ja, ja, we hebben alles jongen. Ik ben man het eruit. Nee. Bij de laan. En de laan heeft nu gebracht 300 hè. Ja, wat brengt dit nou op? Nou, ik had de eerste in de Haskebasjoen, dus ik had dik 3 tot 34 toen ben. Normaal hoor, wat toch? Tredje, wat zit er binnen? Dat is 12. 12 banden er nou wat. 12 binnen, 12. Zit Ja, tussen de 4 en de 5. Breng meer op. Meer dan 5? Breng meer op als 5. Ik vond het net meer, ja? Zit je mee? 4 wat? Nee, weet ik niet. 5 ton. Ja, dus krijg ik met de apen. Maar ik geloof dat we hier aan een vrije, aan een draaien touwen. Dan zeggen we, zet er maar op. Niks schillen, wij bloed verstaan. Wij bloed voor je bad staan. Nee, wat wie dat jongen, dat is bekend verder. Nee, maar deze plaats brengt langs de punt op. Lang niet in Haskell. Oh, eerst kijken. Dat is hier bij hier 100 jaar samen. Strijkgeldschrijvers, dat is misschien een in het Nederlands vertaald woord van het Friese woord strikgeldschrijver. Maar ik denk dat het hier in principe alleen voorkomt. In Holland is het ook bekend als plakgeldschrijver. Dat zijn dus mensen die de bodemprijs bepalen bij een veiling. De strijkgeldschrijvers verenigen zich in groepen, 4, 5 groepen van 6. En dan zijn het dus mensen die de prijs bepalen en voor als ze hoogst zijn, daarvoor een beloning krijgen van 2%. Dus het probleem is dus niet te hoog, want dan loop je risico, maar ook niet te laag, want anders krijg je het niet. En mijn ervaring is dat in het algemeen zijn het zeer deskundige mensen die uitstekend op de hoogte zijn van de prijsontwikkeling in Friesland in dit geval, in het algemeen. Maar we nog hier lang in de achterlang, kan dat in ons ja. Ja. Zo, heb je ervoor wat? Ja, die staan er ook op nog. Kaartjes in de wacht. Nee, nog eens hetzelfde, nee, nog eens kaartjes erbij. Nou, die wil even zien hoe die groen is nou. Dat is serieus? Ja, hun ben maar per boeren. Nou. En die waren ik nog een aan jou. Maar die hebben lang bij het loon? Ja, dacht ik al, dan komen we jou net nou. Is dat nog spannend eigenlijk, zo'n verkeer? Ja, wat. Hè? Ja. Een soort onrin? Ja. Ja, dat ben al eens een paar geweest. Dat toch. Hè? En waar gaat het dan om? Om het huis of om het loon? Ja, om het huis, maar ik wil om het loon. Zo, deze trein net, die komen alleen nog om het loon. Hè? Maar die worden die, ja, je bent ik nou in de buurt, die wil graag dit huis wil hebben. Maar ja, dan zie je, dan is dit juur, nou. En waarom doe je het nou op deze manier? Je kunt het gewoon in de kranten zetten. Ja, hè? Nou brengt het meest op, zie je. Omdat de strikgeldschrijvers een prijs zetten? Ja. Die drogen in feite de prijs op? Ja.
Zijn er nog meer schrijvers op dit perceel? Eenmaal andermaal, ten derde maal open is. Dank u wel. Dames en heren, dan zal ik nu de biedingen aan u bekendmaken. Van perceel 1 dus. 76.666. 85.889. 84.311. 81.669. 77.009. 105.613 en 94.999 en 95.555. Dat was het, dames en heren, het hoogste bod van 105.000. Wilt u even luisteren? Even attentie. Het hoogste bod van 105.613 is voor van de heer J. Mulder. Het tweede bod van 101.119 is van de heer T.H. Smit. En het derde van 97.777 is van de heer A. Mulder. Als de heer J. Mulder hier even komt. Wie is J. Mulder? Ken je J. Mulder? Daar, hier maar even Mulder. Hier maar even. Zo, nou dat gaan we nog redden dit keer, hè? Jawel. Maar ik moet even naar voren, dan weet ik het precies. Ja. Ja, maar deze ben je net in je broek. Meneer Steunenbrink, ben je tevreden? Ja, ik wel. Het is heger nog hier wel hard op rekenen, maar als het nou zo heen kan, nee. Het is heger als dat van juster zie. Dan heb ik een heel soort bedragen gehad en het zijn ook rieselijk hege bedragen van mij. Maar waar komt het nou ongeveer op del totaal? Totaal op del. Ja, hij wil graag weer. Het totaal bedrag waar het nou op u komt. 469.000 en nog. 389. Dat is wat geld, hè? Ja. 469.000, 389. Ja, goeie dag, ja. Ja, ik wel. En ik heb er vannacht lekker wel omgelopen, dus daar gaat het net om. Bedankt. Dames en heren, wij gaan nu over tot de finale. Korte opmerking. En de heer Korenstra heeft een duidelijke stem. Hij zegt steeds duidelijk, eenmaal, andermaal, ten derde maal wilt u bieden. Zegt u het duidelijk en wacht u niet langer dan andermaal. Want als hij zegt ten derde maal en u roept dan ja, bent u onherroepelijk te laat. Het is een openbare verkoop. Ja, duidelijk. Heer Korenstra. Krijgen we hier perceel 1 staat bij de heer Mulder op 105.613 gulden. En wie verhoogt het 100? 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Is? Kijk maar. Kijk maar. Eigenlijk een heel tjustere vraag, die vraag van die strikkeldskuur. Dat weet je nou nog niet, dat zal nog wel gebeuren. Het gebeurt ook nog wel, maar net zo'n soort meer. Ik weet dat mijn paken, die het ook wel en die is ook een stretchie heen in bloeien. Ja, want soms dan... Een stret, hè? Ja, niet stretchie, wat arbeiderswensies. Ja. En die
toch het strikje schreeuwen, hier die tussen wat huskes. Ja, je bedoelt eraan hingen. Ik weet nog wel dat ze dat vroeger zijn. Ja, dat het bedoelt eraan hingen. Ja. En dat meestal hebben we in dit geval de Geoburgerij en die is goed verkocht, want dat weer een soort yield. Wat zij doen krijgen. Ja. En ik zeg nooit vergeten dat die boer, dat die op een bepaald moment die ontzettend en dan ik ben maar boeren. En dat win dus net een man werd ze in eerste instantie. Dat win de echte strikkeelschroers. Een club mensen met elkaar koeren. Maar één ding even. Deze reportage is dus een heel soort muziek onder. Ja. Ja. Ik dacht weer bij Van Gewest, je broekt zo nog wel muziek, maar dit weer eigenlijk de hele reportage wie dit. Moest dat zelf al uitzien? Ja, dat in het begin, de periode dat Lautenslager de tekst lees en dan hing er weer een regisseur. En die kwam een stuk of 5, 6 platen, kwam die onder de arm. En die zocht de muziek uit, mochten wij net aankomen. Nee. Doet wij zelf de tekst lezen en doen we dat zelf. Ja. En dus in die periode weer het Gat van Nederland, weer een prachtig VPRO-programma. En daar winnen wij nogal fan van. En die deden nog volle meer met muziek. Dus we begonnen dat echt heel iets meer te doen. En ik had het altijd heel leuk gevonden om muziek uit te zoeken. Ja. En de heerst in Hilversum een geweldige fonotheek. Ja. Best alles krijgen. Een zilveren arsenaal, ja. Okay. Dus, en dat moest dan opvregen. We beginnen nog even een reportage. De jeugd in Ljouwert die moest opvangen worden. Wat moet je daarmee dwaan? Ik weet niet meer precies uit welk jaar dat er kwam, maar dat zijn dan zeg maar, ernstiger problemen als de strikjeldskroers. Op je door. Nou, zullen we eerst even zien? Zo even, nee, de jeugd in Ljouwert. De meest hippe straat van Leeuwarden, de Doelensteeg, op zaterdagmiddag. Als je in Leeuwarden je vertier zoekt, op welke manier zou je dat dan doen? Nou, je hebt hier op het ogenblik dus een jeugdsoos in de Doelenstraat. En wat gebeurt daar? Wat gebeurt daar? Nou, er worden veel evenementen op kunstgebied vinden daar plaats. En verder er worden gedichten voorgedragen. Zou dat meer moeten gebeuren? Dat de mensen zelf iets kunnen doen? Mensen moeten hier in Leeuwarden in ieder geval veel meer tot vrije expressie komen. Tot zelfwerkzaamheid. Dat gebeurt hier heel weinig. En dat gebeurt heel weinig? Ja. Nou, we moesten dus hier eigenlijk een meer gebouw hebben. Waar dus de jeugd dus terecht zou kunnen. Een soort cultureel centrum, zoiets. Ik vind het een enorm leuke bezigheid dat je dus iets te doen hebt. En niet alleen maar dus rondhangt wat u zegt. Het zij in baars of in kroegen of dergelijke. En wat zou je dan willen doen? Nou, iets van handenarbeid of ik weet het niet precies, of iets organiseren. Er is te weinig mogelijkheid om werkelijk iets te gaan doen. Daar moet gewoon wat aan gebeuren in de vorm van een creatief centrum. Wat versta je onder werkelijk iets te doen? De mogelijkheid, dus bijvoorbeeld, er moet bijvoorbeeld een ruimte zijn waar gewoon alles gebeuren kan. Waar zowel iemand, waar je dus kunt dansen, waar je ook iets heel anders kunt doen, waar je kunt beeldhouden, kunt schilderen. Er moet van alles gewoon gebeuren. Er gaat iets gebeuren. Zaterdagavond werd in een kerk een popfeest georganiseerd door een groep jonge mensen die een creatief centrum willen stichten. Adrie Nelson, jij bent bestuurslid van Hippopotamus Unlimited. Ja. Wat willen jullie precies? Het is onze bedoeling om na dit festival een gezellige plaats te vormen ergens. Want we krijgen een gebouw toegewezen van de gemeente Leeuwarden. En daar gaan we zorgen dat de mensen creatief bezig kunnen zijn met toneel, met ballet, met cabaret enzovoort. Kun je het nog verder preciseren of staat het zover nog niet vast? We zijn ook van plan om verschillende mensen hier naar Leeuwarden toe te halen. Maar het belangrijkste moet toch wel zijn dat de mensen zelf bezig zijn. Dus dat ze zelf met een gitaartje of met een fluitje opkomen draven om iets te gaan doen. Juist.
Je zegt het nu wel dat jullie dat willen, maar ben je ervan overtuigd dat de andere mensen dat ook willen? De andere jonge mensen hier in Leeuwarden? Ik heb de indruk van wel, want de reacties die we gewoon al gehad hebben op dit festival, waar dus ook verschillende dingen gebeuren, zoals ballet en muziek, er gebeurt dus van alles, er komt een dichter. Er zijn enorme positieve reacties opgekomen. Bijvoorbeeld net zoals in oktober was het in de Harmonie met het Dichtersfestival. Ja. Veel meer. Dat soort dingen zouden moeten gebeuren. Ik stond op en maakte 10 diepe kniebuigingen. En daarna, tot mijn stomme verbazing, danste ik in het rulle zand een feilloze spin. Zoals ik die tegen mijn zin meer dan 10 jaar geleden leerde bij dansschool Martin. Er was een dichter op het festival, er waren popgroepen. De gemeente Leeuwarden steunt de plannen van de organisatoren ook financieel. Wethouder J. ten Brug. Men denkt aan u weet het waarschijnlijk, aan een vestzaktheater. Ze hebben een aantal avonden daar reeds voor gepland. En ik hoop van harte dat het gelukt, want ik wil u eerlijk zeggen, het is natuurlijk bijzonder leuk dit vanavond als eerste opening voor de jeugd. En dat is ook iets waar Leeuwarden wel eens een behoefte aan had, maar ik vind het andere veel belangrijker. Waarom? Omdat dan de jeugd nog nauwer zelf bij de kunst ook zal worden betrokken. Ze willen een creatief centrum maken, maar het is niet de bedoeling, heb ik begrepen, om alleen daar wat experimentele voorstellingen te geven. Maar ook zelf met de mensen die daar dan eenmaal in de 14 dagen komen, bepaalde dingen zelf te doen. Heeft u het idee dat de jeugd daarin in grote getalen op toe zal komen? Nee. Ik schat dat zo dat wanneer zij dit geregeld doen, dan zou ik het bijzonder fijn vinden dat zij daar geregeld een man of 60 bij elkaar zouden kunnen krijgen. Dat hoeft natuurlijk niet elke maal dezelfde te zijn, want zij hebben een frequentie van eenmaal in de 14 dagen. Dus het zal ook wel afhangen van het programma wat gegeven wordt. Maar het blijft belangrijk genoeg. Ja, ik vind het bijzonder leuk en ik hoop dat het de jongens lukt. Het popfeest in de Westerkerk is een succes geworden. Dat zegt nog niets over de toekomst van het creatief centrum, want daar moet men werkelijk iets doen. De jeugd in Leeuwarden, die moet opvang worden. Wat moet je daarmee doen? Wat zijn de mogelijkheden? Eigenlijk zoals deze ken je nog maar iets. Ja, dat kan dat zo kennen. Ja. Dit veroordeelt helemaal niet. Dat is, nee. Ik herinner me dat we weer iets in Tjerken, een soort een concert, dat we dus daar doorheen een fjotje moesten. De loodsman voorop en die trouwde de mensen aan de kant en de camera erachter. En dat het heel moeilijk en spannend was om dat te doen. Ja. En heel oors als rustig een camera daalt zetten en mooi shots simulatie. Ja. En ik heel oors als het dorpsleven wat je in de rest van Friesland maakt. Leeuwarden wie wat oors? Ja, wie wat oors, ja. We hadden wel vaak veel meer, maar het platteland, dat woont denk ik. Als alle onderwerpen juist, dan komt er meer van het platteland dan... Om het beeld van de vlakte... Ja, dat denk ik. Ja. Dat laat ik wat op mij, denk ik. Dat ik daarheen ging. Meer affiniteit met haar dan wat er... Maar op hemzelf had je hem een soort natuurlijk in Leeuwarden, omdat het de hardste is in Friesland. Ja. En dus zullen we in de komende weken zonder mis volle meer van zien dat we het werhouden over programma-onderdelen van Gewest tot Gewest, die we uitsturen in het programma Gewest Friesland. Want dan...